aankomende sneeuw mij weer iepen. Wat meer wat er nou is dat de 8 uur jongens iepen en dan mij we 2 uur langer iepen. En dat is het 10 uur. En de meesten mij weer binnen zetten, als het regent, kun je ook weer eens in binnen zetten in het café. En verder is op het terras. Van dit weekend af kinderen dus weer wat meer in de horeca. In het aanronde hier had de eigenaar Woldrok Dwaande West mij oren onder de jan van zijn zaak in Haarlem. Snackbar had gewoon teruggedraaid. En in de tussentijd hebben we dus de pizzeria gebouwd, die het helaas nog net hier ken. Maar de cafetaria had gewoon in de hele coronacrisis teruggedraaid. Van boetenaf zullen je net gauw sissen dat er horeca in het gebouw zit. Het is namelijk net een gebroekelijk pand van zo'n onderneming. Voordat ik het kocht had, was het ongeveer 4 uur leeg. Daarvoor had er een bibliotheek in zitten. En wat daarvoor in zitten had, ik meen een Green Cruisegebouw en een makelaar, maar dat weet ik net 100% zeker. Scherjon zocht bot uit naar komend weekend. Had hij eindelijk binnen weer gasten ontvangen mij en er weer wat mogelijk is. Vanaf september hopen we dat er weer competitiedatum is. En biljarten, ja, dat kan in principe alle dagen naar binnen. Ik ben er klaar voor en we hadden een prutte zin aan.